In een kast bij het Van Hal Larenstein in Ljouwert staat een proefopstelling van het innovatieve teeltsysteem. Het ziet er interessant uit alle. Maar hoe werkt het eens? We hebben eerst maar een in vitro plantje. Dat is een heel schijn plantje uit een laboratorium. Die plantsen we in een goot. En dan zorg je ervoor dat die geoptimaliseerd wordt qua water, qua zuurstof en qua voeding. We zorgen gewoon heel goed voor het plantje. Het hydrosysteem is een idee uit Australië en hier terug ontwikkelen. Zo kan mijn speciale dong de smaak beïnvloeden worden. Omdat er geen groen broekt wordt, is de bak naar de rispingen samen en kleer om op een nij te broeken. Alsjeblieft. Hartstikke Vers wel. gepest. Vanmorgen waren de eerste ierappeltjes aan Friesland Culinair, die de krieltjes als ingrediënt broeken willen in haar restaurants. Maar er zit meer een exclusief productje in. Dat ben ik hele lietse krieltjes, eigenlijk bedoeld als potierappel. En daar kun je wel mooie dingen mee in gerechten creëren. De Nederlandse merk rint nog net echt warm voor het systeem dat ook al stappost is op Lietse komkommers. Een opstelling vreegt al gauw een investering van een ton. Maar in Zuid-Amerikaanse landen, als Colombia, sjoggen ze er wel wat in. Qua boeren, dat is gewoon een selecte groep pootgoedtelers die het waarschuwen. En ik geloof net dat het nou echt bij Albert Heijn in het schap komt te lezen. Dat denk ik net. Maar misschien is dat de toekomst wel. Maar als toepassing voor de top van het culinaire segment, zou het best wel eens een heel interessant product wezen kennen. De geerwerk in de toprestaurants in uw provincie binnen wel enthousiast over het product. Al moesten de koks eerlijk zijn, ik wil even wennen aan het idee dat de ierappels net gewoon in de klaai groeien. Ja, inderdaad. En de eerste vraag wie ik zit er dan wel smaak aan natuurlijk. Hè? Want het groeit op wetten, maar de smaak is zeker niet minder. Nee.